Met afstand in de alaafstand van de badjakkers wordt het. En we gaan nou, ja, ik vind het, ja, ik ken me er echt enorm gruwelijk aan ergeren altijd. Dan heb je natuurlijk 3 orgels, dat is al heel erg. Maar nog erger is als er van die Peruvanen in de winkelstraat staan met een panfluit. Oh shit, sorry. Ja, sorry. Is dit de bedoeling? Wat bleef? Ja, dus dat voor geen plaat verstaan, maar ik weet niet of dat wel leuk was wat ze daar zag. Zijn ik nu 2 debutanten in de LVK halve finale van dit jaar of zijn ik nu 2 oude rotten? Nou, dat oud had ik niet gehoord. Vier zundet Henk, maar niet wie. Oh, het is toch Paul en Leo. Ik kan het ook niet uitspreken. Inke Pablo y Lionel del Valle de Corio. Doe je het zelf even uitspreken wie het moet? Pablo y Lionel del Valle de Corio. Oh, dat doet je beter als mij. Het Peruvaanse thema, we hebben al de kapotgesmeten teieren gehad van wie Griekse ek dicht. Wie komt je aan Peru? Of ja, aan de Peruvaanse cultuur? Kom maar voor de hand. Ja, dat is een goede vraag. Je hebt mijn drank, hè? Ik denk het wel, ja. Ja. We weten het zelf ook niet. Vrouwen in Drank uit Peru. Ja, vrouwen in het thema. En dat ging over fleuten. En hoe ze alle nu nog kunnen fleuten. Ja, en dat wordt nog niet eens de bedoeling dat het zo toepasselijk wordt in deze tijd. Maar ja, goed, met fleuten, dan vult ons dus gewoon nog wel van alles in. En dan moet er kostumering bij, dan weet je wie dat werkt bij ons. En dan moet er tekstje bij en dan moet er onzin bij. En nou ja, goed. En het eindresultaat is dit ongeveer. Ja, nu is het... Onderziek in het hier, maar... En nu is het LVK altijd playback, hè? Is altijd full playback. Maar nu zie je dat je 2 muziekinstrumenten hebt metgenomen. Nu stel ik voor het volgende. Geer fluit een melodietje en ik kondig dan een geanimeerde clipje aan. Is dat een goed idee? Oh, dat lukt. Ja? Oké, dan gaan we, hè. 3, 4. Ja? Leedje nummer 44. Door kent ze door fluiten, uitkomend verherlen. Die 2, Paul en Leo dus.